Hallo Walter, welkom in Roermond. Dankjewel, eindelijk in Limburg weer. Leuk. Je bent al de hele dag onderweg, waar ben je al overal geweest? Ja, we zijn begonnen in Leeuwarden en we zijn het hele land doorgereisd. Dit is nu het 11e optreden wat we gaan doen voor Stichting MS Research. Allemaal voor het goede doel, hè? Waarom is dit zo belangrijk? Nou, weet je, er is geen oplossing tegen MS nog. Er is nog geen genezing. Dus ja, we moeten daar gewoon wat op vinden. Dat er wel genezing kan zijn. Maar ja, dat is een lange weg. Ten slotte, het WK komt er ook weer aan. Heb je ook weer een WK-hit? Absoluut, absoluut, absoluut. Oranje veroverd. Het wordt tijd dat Nederland gaat spelen en dat ze gaan winnen. Dan komt het helemaal goed. Misschien met een goed nummer van jou gaat dat lukken. Nou, ik denk dat die spelers het zelf moeten doen. Heel veel succes met je optreden. Dankjewel. Vind ik het geweldig om hier in Roermond te staan. Eindelijk in de provincie Limburg. Toen ik vanmorgen wakker werd, vond ik jou weer aan mijn zij. Je lief staan alle om je heen. Ik wil bij jou zijn, je bent mijn nummer 1. Jouw ogen stralen als ik met je vrij. Zie ik de zon weer schijnen, ik weet jij houdt van mij.